Ja, wat mij is opgevallen is dat de dag eigenlijk heel rustig begon. Met redelijk weinig bezoekers. Maar ja, dat komt natuurlijk ook wel door de slechte weersvoorspellingen. Want je ziet het, ik ben zelf ook met een regenjas deze kant op gekomen. Maar geleidelijk aan, toen mensen zagen dat het eigenlijk best wel meeviel, zijn die mensen komen binnendruppelen. En nu is het toch wel redelijk vol hier het terrein. De sfeer zit er goed in. Er is hier ook van alles te doen. Diverse optredens, maar ook workshops die gevolgd kunnen worden. En er zijn ook een heleboel eetkraampjes. Echt te veel. Ik wist zelf ook niet wat ik moest eten vanmiddag. Is er ook extra aandacht voor het thema vrijheid wereldwijd gezien? Ja, zeker is dat er wel. Enerzijds de mensen die hier rondlopen, ik heb er een paar aangesproken, die geven ook wel aan dat ze daar echt wel mee bezig zijn. En dat op een dag van vandaag dat ze daar extra aan denken. En anderzijds zijn er ook verschillende standjes, bijvoorbeeld van Amnesty International, het Rode Kruis, maar ook Save the Children, die de mensen eigenlijk willen vertellen waarom ze zo belangrijk zijn. Je hebt met bezoekers gesproken vandaag. Waarom vinden zij het belangrijk om hier te zijn? Ja, ik heb er inderdaad verschillende gesproken vandaag. En ze zeggen gewoon dat ze het echt heel belangrijk vinden dat we onze vrijheid hier in Nederland, dat we dat blijven koesteren. En de mensen die hier rondlopen willen dat ook heel graag doorgeven aan hun kinderen. Ze vinden het gewoon ontzettend belangrijk. Nou ja, het is toch het wat moest blijven aan denken, vind ik wel. Ook voor de jeugd. Dus wat toch onze vrijheid ook belangrijk in is. Nou ja, wat er vroeger allemaal gebeurd is, maakt wel dat wij nu kunnen leven wie we leven. Dus het herdenken gisteravond is er heel belangrijk in. Maar ook het vieren vandaag. En dat doen we gezellig met de kinderen en spelletjes en nou, dadelijk een pilsje en ja, plezier hebben. Well, it's important to follow your dreams and freedom is part of it. So by being able to be free, you can follow your dreams. Want wat betekent vrijheid eigenlijk voor dich? Kunnen doen wat ze zich goed bij voelt. En wat voor dich fijn is, wat samen met die gezin of met vrienden fijn is. Dat we kunnen gaan waar we willen. Dat we ons mening mogen geven. Dat ik mezelf mag zijn en mag doen en laten wat ik wil. En dat ik gewoon lekker de deur uit kan gaan zonder me zorgen te hoeven te maken of dat ik wel of niet iets kan doen. Ja, de mensen hier in de Roermond kunnen nog feesten tot 11:15, wanneer headliner Merel afsluit.